Venrode Voices organiseerde zondag een Sing-In. Een muzikale workshop voor eigenlijk iedereen die ook maar iets met zingen heeft. Iedereen mag meedoen, of je nou kan zingen of niet kan zingen. Het is gewoon de ervaring, hoe leuk het is om in een koor te zingen. En dat is ook de reden dat wij dit organiseren als Venrode Voices. Het koor, dat dit jaar haar 60ste verjaardag viert, had speciaal voor deze middag Karen Bloemen als gastdocent op de bok staan. All that I say, your voice in more. I can't keep up with your turning tables after your thumb. I can't breathe. Ja, we hebben 2 keer gedaan met Gregor Bak. Dat was ook heel goed bevallen. En dan ga je eens even nadenken van, goh, nog een keer, want mensen zijn super enthousiast voor deze Sing-In. Toen kwamen we uit op Karen Bloemen, omdat ze ook meegedaan heeft met Maestro. Ik dacht van, nou, misschien is dat wel leuk dat zij dat gaat doen. Toen hebben we haar benaderd en ze zei meteen ja. Dus vandaar dat we nu een keer Karen Bloemen, of tenminste in oktober gehad en nu in maart weer. Ja. La Bloemen probeerde de middag in goede banen te leiden. En ondanks dat er veel gegrapt en gelachen werd, werd er ook serieus met elkaar gezongen. Ik probeer iedereen een stemmetje te geven en een dingetje daar en een dingetje daar. En dan gaan we gewoon lekker zingen. Het gaat niet om dat ze naar mij luisteren, maar naar elkaar luisteren. En ik mag het alleen maar aangeven. Des te beter we natuurlijk naar elkaar kijken. En des te duidelijker aangeven. Als je doet, weet je, die doet, dat dan ook de toon weg is. Dan wordt het alleen maar strakker van. En dan kan het gearticuleerder zijn en beter. Maar het gaat mij vooral om de lol. Ze hoeven helemaal niet naar me te luisteren. Als we maar lekker muziek maken met z'n allen. Dus dan ga je het echt samen doen. En daar is muziek eigenlijk ook voor bedoeld. Samen, dat je een harmonie maakt met z'n allen. En het lekkere muziek maken met elkaar ging nog een stapje verder. De workshop van Nederlands Diva was er namelijk niet eentje om bij stil te blijven zitten. De grootste groep deelnemers in Odeon waren dames. Maar toch waren er ook 2 heren te bespeuren. Jules Lemmens had geluk. Doordat er een afmelding was gekomen, kon hij toch nog deelnemen aan de Sing-In. Vlak voor we binnenkwamen hoorde ik dat er bij de vorige keer maar 7 mannen waren en dat ze flink aandacht kregen van Karen. En toen hoorde ik dat er vandaag maar 3 zouden zijn, maar uiteindelijk zijn er maar 2. Dus ja, we worden flink verwend. Nee. En voor Karen Bloemen is dit werk niet haar core business. Maar toch brengt ze het met veel passie. Nou ja, het is natuurlijk niet mijn vak. Dus ik merk ook dat ik echt allemaal valkuilen heb waar ik intrap. Omdat ik echt een solist ben. Dus als iedereen hetzelfde gaat zingen, heb ik dan eigenlijk om er tussendoor te gaan fietsen. Dan denk ik, oh nee, dat kan nu niet. Dus ik moet heel erg proberen bij de les te blijven. Maar dat is eigenlijk ook wel weer goed. Want ja, ik vind het te leuk om samen te zingen. Ik werk met backing vocals, ik werk met leerlingen. Ik probeer altijd om mensen te leren luisteren naar, als ik dat toontje heb, moet zij dat toontje. Dus er zit heel veel spannend materiaal, voor mij ook. Voor Venrode Voices is het jubileumjaar nog lang niet ten einde. Ja, we hebben nog een heel groot programma voor dit jaar. In november, op 17 en 18 november brengen we de musical Hair. En daar zijn we natuurlijk al heel hard voor aan het oefenen. En 2 avonden in de Schouwburg wordt een enorm spektakel. Uiteindelijk werd er door het 125-koppig gelegenheidskoor nog geen concert gegeven.